Leonie, je bent vandaag uit niets binnengekomen op 1 in de Radio NL TV Oranje Top 30. Ja. Oh, wauw, wat fantastisch. Oh, dat wist ik niet. Hoe komt dat? Ja, dat weet ik niet. Ik ben hartstikke blij om dat te horen. Leuk. Het gaat onwijs goed en vandaag is ook de videoclip uitgekomen bij het nummer. En ik ben zo onwijs blij dat het zo'n goede start heeft gemaakt. Ja. Je moet niet vergeten dat Jeroen mij natuurlijk ook een hele grote duw heeft gegeven. En hij heeft er echt alles aan gedaan om voor mij ook echt een droomstart te bezorgen. Dus dat heeft natuurlijk heel veel geholpen ook. Nou ja, ik heb best wel een speciale band met Jeroen en ook met de family, zeg maar. En ik kan alleen maar zeggen dat ik heel erg trots ben dat hij zo achter me staat en dat hij het ook zo heeft gemeend. En eigenlijk voelde ik dat al vanaf het begin, weet je. Dat hij zo fanatiek was en dat hij het echt meende. En ik kan alleen maar zeggen dat ik me daarmee ontzettend gezegend voel. Dus daar ben ik heel trots op. Ik ben nu heel hard bezig met het schrijven van mijn album. Mijn eerste Nederlandstalige album komt in oktober uit. Dus we zijn nu ongeveer op de helft. Maar ja, dan moet nog het artwork en alles omheen gemaakt worden. We zijn nog bezig met nummers schrijven.